De gemiddelde opkomst bij de verkiezings voor Provinciale Steden wie om 12 uur tussen de 10 en de 15%. Voor het wetenschap leidt het maar een percentje leger. De wetenschapsverkiezings profiteren van de opkomst. Het is voor het eerst dat beide verkiezings tegelijk binnen. De listloekers ginnen van de morgen ek te stemmen. Johannes Kramer van de FNP in zijn dorpje Brandenborn. CDA Sander de Rauwe te jaren met Joop Atsma in zijn huis te Veen. En Janne Witske de Vries van de PvdA in haar Wemplak Raad. Een 48-jarige man uit Koortster-Tille is juist joen overvallen in zijn huis aan de Riekswaai, boeten het dorp. De twee dierders kwamen zijn huis in, boenden de man vast en ben uitnaaid met jild, sieraden en het busken van het slachtoffer. De man kwam zelfs uiteindelijk losmaatje en had in een café in Twiesel de politie bellen. Het Iepenbier ministerie eerst 2 jaar cel weg van 6 maanden onder betingst zijn de jedere directeur van de stichting Sviatoslav. Een stichting die het converseren met Ben in Rusland en Tajikistan helpt. De directeur, een inwoner van Skene Gautem, werd verdacht van grooming van een 13-jarig famke uit Tajikistan. In het noorden van Friesland wie juist het Noorderjocht te zien. Er kwamen meldingen uit Lauwerseeg, Ten Naert, Zwarte Haan en ik van de Ausludiek. Het Noorderjocht of het Poorjocht ontstiet als bij een zinnenstorm laden deeltjes van de zinnen het heelal in slingeren worden. Joen en vannacht neemt de bewolking ta. Het wordt 4 graden en er stiet een matige wind uit het noordeersen. Morgen is er nog wat meer wind, de zon schijnt en het wordt 11 graden.